Welkom bij Wie is de Mol? Hier is een korte uitleg van hoe het werkt. Er zijn twee typen spelers. Je hebt normale spelers die in de laatste kamer een goldblok moeten plaatsen op de endstone om te winnen. En de mol, die in de laatste kamer een diamond blok moet plaatsen op de endstone om te winnen. Elke kamer die heeft zijn eigen regels en opdracht die de groep of een enkeling moet voltooien om verder te komen. Alles kan en alles mag, behalve bloks breken. De mol die weet natuurlijk dat hij de mol is. En spelers die weten dat ze spelers zijn. Maar dit weten ze niet van elkaar. Gaat het de mol lukken om als eerste een diamondblok te plaatsen? Of winnen de andere spelers door samen te werken? Je ziet het bij Wie is de Mol? Kamer 1. Leer je medespelers kennen en overleef 10 minuten. Yo, guys. Hallo. Hallo iedereen. Morgen. Yo. Wow. Dat dus. Zie iedereen als een spelletje aan. Pieter heeft een boek, laten we bij jou beginnen. Ja. Lees dus een verhaaltje voor, Pieter. Ja, Pieter, kom op. Ik had een heel groot boek. Ik opende het boek en er stond in speler met uitroeptekens en hoofdletters en dingetjes erbij. En wat heb je verder nog, nu we toch bezig zijn? Ik heb een armored chestplate, leather boots, ik heb een gouden zwaard, ik heb 3 appels, een blok of diamond, een blok of gold en natuurlijk een boekje wat ik in mijn hand heb. That's it. Oké. Okay. En Joey, zullen we maar gelijk het rijtje afgaan dan. Wat heb jij allemaal? Ik heb een chain chestplate en chain leggings met Unbreaking 1 op mijn chain chestplate. Ik heb leather boots. Ik heb een block of gold. Ik heb een mooi houten zwaardje. Ik heb 2 golden apples. Normale apples. En ik heb een mooi boek waarin staat in blokletters speler. Oké. En wat heb jij ernaast? Ik heb mijn armor. Die is half kapot. Ik heb een diamond axe, een appeltje, een diamond block en een ladder. En that's it. Oké, Joris, wat heb jij? Nou, ik heb mijn armor. Mijn mooie gele armor. Ik voel me een beetje het broertje van Joran. Ja, dag. Mocht je weer goed gaan. Schattig. Ik heb een boog. Ik heb een appel. Met een ding erop, zag ik, hè? Oh ja, er zit punch 1 en power 1 op. Oké. Okay. Dus op zich. Ik heb een goalblok. Ik heb een kopweb. En ik heb niet 1, maar 2 boeken. Oh. Dus dat is wel interessanter. Het ene boek is gewoon een spelerboek. En er staan geen uitroeptekens bij, zoals bij Chunker. Maar dus is gewoon een normaal spelerboek. En het andere boek is een spelinfoboek. En dit is een heel leuk spelinfoboek. Wil je die delen? Deze wil ik heel graag delen, want het is namelijk voor de hele groep leuk. En voor de mollen heel vervelend. Er zijn 2 mollen. En deze weten van elkaar dat ze de mol zijn. Oeh. Ja, oké. Okay. Mooi om te weten. Oh, die heb ik kei, wat heb jij? Die had ik niet willen bewaren. Ik heb mijn chestplates aan en mijn boots zoals je ziet. Ik heb 2 appels en ik heb een stone sword. En ik heb ook een boek. Met wat erin? Dat ga ik nog niet zeggen. Wat? Dat weet je niet. Hij heeft hem nog niet gelezen. De titel zegt genoeg. Maar ik kan... Oké, weet je. Anders ga je me waarschijnlijk verdacht vinden. Het is beter namelijk om te bewaren voor een latere kamer. Maar het zegt iets over een specifieke speler in deze groep. Wat is de titel van het boek dan? Oké. Dat kan ik niet zeggen, want er staat de naam natuurlijk in van de specifieke speler. Er staat dan ook wat bij eigen wist, zeker. Oké, volgende. Mag ik even zeggen, dit vind ik heel raar. Ja. Want het enige wat ik heb hier, ik heb een speler en spelerboek en er staat alleen maar speler. En ik heb een spelinfoboek en er staat alleen maar spelinfo. Er zou nooit in de titel staan... Over wie het gaat. Is het de eerste keer dat je Wie is de Mol speelt, ouwe? Nee, ik heb het ook nog nooit gehad na al die games. Nee. Ik heb het ook nog nooit gehad. Maar het staat er toch echt. En ik ga het niet zeggen, anders verneuk ik denk ik alles een beetje. Oh. Ik vind het raar. Hey. Het blijft apart. Oké, jongens, laten we afspreken. Kai, je moet in deze kamer wel dat boek laten zien aan iedereen. Ja, absoluut. Dan kan je me eerder gaan vermoorden dan je dat. Jongens, kijk dit bord dus. Hoe vervelend zou het zijn als je een egoïst in zat? Misschien heeft inderdaad een egoïstenboek. Ja, egoïstenboek. Hey, ja. Dat heb je eens gelezen. Ik stel gewoon voor een woord. En als gewoon niet voor het eind van de kamer het boek laat zien, dan forceren we hem voor dat hij het boek laat zien. Oké, Pieter. Nou, dat is leuk. Heb je wel een boek in je handen, kijk. En dan is het een egoïst. Ik ben het voor 1 keer met Pieter eens. In ieder geval, ik heb een diamond helmet, zoals je kan zien. Ik heb een leather boots, die heel mooi match met mijn helmet. Ik heb daarnaast een wooden sword met attack damage erop. Ik heb een block of gold, een block of diamond. Ik heb een boek waarop staat speler. Ik heb 2 appeltjes en ik heb een kopweb. Oké.
Nou, de volgende. Ik heb gewoon aan wat ik aan heb. Dus deze gekke dingetjes. En ik heb twee appels en een gold zwaard. En een twee gold blocks en een boekie waarin staat speler. Waarom zei je eerst diamond? En laat hem zien. Laat hem nou zien. Ja, is goed. Hier. En hier. En hier. En je diamond? Wat was die diamond? Ik heb geen diamond, maar ik versprak me. Een manier om daar achter te komen. Hak, hak, hak. Nee. Oh, jongens, dit is echt zo raar, dit. Oké. Mij mag je me vertellen. We hebben gewoon al één egoïst en één mol geconfirmed, dus. Nou, dat zou ik nog niet zo hard zeggen, maar Dylan, vertel, wat heb jij? Ja, ik ben de witte Power Ranger, dat was duidelijk. En dan hebben we toch een mooie bit zwaard erbij. Dus ik ben de witte Power Ranger. Ik heb een cobweb, ik heb twee appels, ik heb een diamond blok. En ik heb een ladder voor in de volgende kamers. Yay. Mooi. Dan heb je geen boek. Ik heb geen boek. Maar voordat we bij de volgende kamers komen, gaan we eerst kijken wat Isaac in zijn boek heeft staan. Ja, precies, Kai. Show it. Kom op, Kai. Hij legt hem in zijn kist. Maar hij stopt het in mijn kist. Hij legt... Wauw. Oh, nee. Ja, jongens, dit kan niet houden. Dit kan ik zweer het je. Oké, nou, als jullie me gaan vermoorden, daarvoor ga ik het wel vertellen, maar anders niet. Het is beter voor de groep. Ja, ik denk echt serieus dat je wordt vermoord door de groep als je dit. Ja, dat kan. Dat vind ik niet erg, weet je. Er zijn maar twee mollen en één egoïst. Dat betekent dat de spelers alsnog een grotere kans hebben. Ik ga pas zeggen wat erin staat als ik echt bijna word doodgeslagen. Nee, en anders niet. Je kan het gewoon nu zeggen, want je weet dat je... Nee, ben je nou echt zo fucking dom als speler? Als ik zeg dat het goed is voor de spelers, dan kan je me toch ook gewoon geloven, of niet? Hij zegt dat het alleen maar gaat dat hij bijna wordt doodgeslagen. Mag ik, jongens? Zo. Nou, daar gaan we dus al, jongens. Oké. Okay. Sorry, jongens. Ik ben gewoon benieuwd wat erin staat. Ik zou hem niet slaan. Ja, nee, ik kan het niet eens lezen, houden. Ik ga niet liegen, Kai. Kom maar. Dit, wat je nu doet, het is echt gewoon... Dit is heel vaag. Zo ligt hij gewoon in de Tweede Kamer eruit. Je kan geen andere potjes te gebruik gaan betrekken. Jongens, oké. Laten we het zo doen. Mag ik je even wat zeggen? Eén ding, even Kai, wat je vraagt van vertrouwen dit en dat. Maar we zitten in de Eerste Kamer. We hebben net 5 minuten met elkaar gepraat. Er is geen vertrouwen nu nog. Tussen niemand. Niet. Ik vind het serieus heel erg ervaren. Als jullie iemand in de Eerste Kamer... Ik heb een fucking stone sword en twee appels. Ik doe helemaal niks. Dat je maar je zei van... Ik heb een boek en het was even stil. Wacht even, Pieter. Ja, ik heb een boek. Het was even stil. En dan is het ineens... Eerst staat er een naam op. Daarna confronteer ik je met het feit dat... Iedereen random een chess kiest, dus dat kan geen naam zijn. En dan zeg je ineens dat het een kleur is. Het is gewoon allemaal verdacht, man. Je zegt de hele tijd, zijn je een speler. Ik heb een goed idee, jongens. Kai, als jij nou even dat boek uit je chess pakt, dan gaan wij, zodra jij iemand vertrouwt, maakt niet uit wie hier, zodra jij iemand vertrouwt, mag jij het doorgeven en dan mag jij samen met die persoon, dan moet jij het doorgeven en dan mag jij samen met die persoon beslissen of jullie het vertellen of niet. Is dat een deal of is het geen deal? Rayo, er zitten 2 mollen in deze map en die mollen weten van elkaar dat ze de mol zijn. Ja, maar als Kai de mol zou zijn en dat zou een mollenboek zijn of whatever, een ander spel voor boek wat de mol zou krijgen, zou die het aan de andere mol geven en dan zouden ze samen bepalen, nee, dit gaan we niet delen. Dat maar jullie zitten nu zo erg ongelooflijk weer te stressen in de Eerste Kamer. Maar als dat ik gewoon zeg. Al eenmaal. Ja, nee, dat gebeurt al eenmaal. Dat vind ik een beetje onervaren, om het zo maar even te noemen. Kai. Je zit hier in de Eerste Kamer nou. Kai, sorry, voor juist de ervaren mensen onder ons. Dit is juist wat je doet, het is heel raar heel natuurlijk. Apart. Maar, wacht, mag ik het even afmaken snel? Ja. Misschien heb je een reden waarom je het later wil laten zien. Ik zou zeggen. Voor kamer 2, want in kamer 1 hebben we geen dingen. In kamer 2 moet je het laten zien, dan is het klaar, ja? En geef je één kamer suspense. Ik zal het zo brengen, ja. Ik zal één ding zeggen. Ja? Ja. Oké, en dat is dat rood niet de waarheid gesproken over zijn items net. Oh, wow, wat? Oh. Nou, als Pieter. Rood als Pieter. En voor de rest ga ik niet verder iets zeggen, anders is het gamebreaking, ja? Hé, laten we eens een boek zien. Ja, nee, maar wacht even. Pieter wilde wel heel snel Kai dood hebben. Dat is wel waar, maar op dit moment mag je... Laat nou eventjes dit met rust. Stop. Als jij zegt dat ik geen waarheid spreek om spullen, of jij dropt nu dat boek... Maar hou dit gewoon op kamer 2. Of je gaat me doodslaan, Pieter, wat? Nee, je mag mij ook weer doodslaan hoor. Sure, go ahead. Zoals je dat niet hebt geloven, moet je ook mijn items... Maar het is wel raar als je dat boek dan hier achterlaat. Nee, maar wacht even. Dat vind ik dan wel apart. Kai, neem dat boek gewoon mee in je inventory. En kijk wanneer zo meteen, kijk, of het over Pieter zegt, dat komen we zelf achter of dat de waarheid is. Neem het boek sowieso mee, dat ga je niet hier laten, want dat gaat voor enorme verwarring zorgen. Ja, dus dat boek neem je sowieso mee. Mensen willen vertrouwen hebben in jou ook. Als wij het vertrouwen hebben dat jij in kamer 2 het pas gaat vertellen, kan. Maar dan willen we wel dat je het boek bij hebt, dat iemand anders het kan lezen en weten of het klopt of niet. Snap je?
Okay. Dat je niet gewoon uit je fantasie even aan het lullen bent van, oh ja, ik had een boek. Wat ik dan wel wil, Kai, is dat je het boek pakt en in het midden van de kamer gaat staan. En niet meer in je chest komt. En dan moet je het boek in je hand houden. Dat we het zien dat je hebt een boek in je hand. Dan snip je er twee, maar Allah, weet je, we kunnen het niet anders controleren. Ik doe helemaal niks, slaan we dood. Dan maar een fneukje in spelen. Waarom wil je op Kai inslaan? Nou, omdat hij nerveus wordt. Nee. Pieter, wat verberg je? Wat verberg je? Nu wil ik het weten. Ik verberg het. Ja, dat klopt hier, is niet. Hij heeft de waarheid gesproken, dus wat verberg je? Hij heeft geen enkele waarheid gesproken totdat hij het boek laat zien. Pieter, niet zomaar mensen slaan houden. Echt waar, ik neem dit keer voor zelfs je op. Zelfs al ben je nieuwsgierig, kan dat gewoon niet. Ik vind het een beetje bullshit dat hij claimt dat ik lieg over mijn spullen. Gast, laat me het even uitspreken. Ik bescherm je nu ook als in, ik snap waarom je hem zou willen vermoorden, want iedereen wil dat boek zien. Wat hebben we afgesproken? Wat de fuck doe je, Pieter? Wat stop je nou terug in je chest? Pieter. Nee, niet waar. Ik kan je niet beschermen. Ik ben best wel klaar met Pieter nu, guys. We hebben net een afspraak gemaakt over dat we in kamer 2 pas dat boek als maximaal. En dan gaat hij hem alsnog killen. Dat vind ik echt pittig. Fuck Joris. What the fuck? Wat is er? Je gaat hem in je fucking bowl hopen treffen in mijn gezicht. Ja, tuurlijk. Ik hou je gewoon onder schot. Heel simpel. Jongens, één ding, Kai, neem dat boek mee naar kamer 2, want we hadden afgesproken daar als je het kamerbewijs zou moeten laten zien eigenlijk. Want anders is het gewoon raar dat je het boek achter zwijgt. Je weet, dat is echt een molle actie normaal gesproken. Het is een fucking molle actie. Dus, we hadden afgesproken. Ja, waarom is het niet dat er in zijn chat kijkt? Dus Kai, boek mee, kamer 2, in de hand, loop jij erheen. Dan neem Pieter ook mee voor nu. Eerste kamer, iedereen blijft leven, want dat wilde jij ook, Kai, toch? Oké, okay, nou ik ga het zo zeggen, ja. Ik neem mijn boek mee als Pieter zijn tweede boek meeneemt. Ik heb geen tweede boek. Gast, dat is het geheim. Jij stopt net iets terug in die chest. Dus ik opende mijn kist om te kijken of er nog wat in zit. Ik zag net toen je chest aan het openen was, dat je ook met boek aan het hossen was. Dat weet je of er wat in zit in je kist. Volgens mij zei hij wel aan het begin dat hij één boek had. Als dat een spelersboek is, hè, mag ik hem dan zien? Ik heb in het begin heb ik duidelijk gezegd, ik heb één boek. Eén boek een speler. Ja, Pieter, als dat spelersboek is, dan stekt hij op mij, want ik heb ook een spelersboek. Nee, dus als het spelersboek is, laat hem dan nu zien. Je kan het gewoon gooien naar iemand. Oké, hij is gestekt. Dat is wel. En laat hem nog aan iemand anders ook zien dan. Maar is je andere boek, Pieter? Heb je die net terug in je chest gestopt? Ik heb een ander boek. Hey, Joey, mag ik dat boek ook zien? Want dat kunnen net zo goed twee mollenboeken zijn. Ja, hier, kijk maar. Ja, echt, hè? Wat de hel? Maar trouwens, ik kan ook een mollenboek en een spelersboek hebben, jongens. Als ik me niet begrijp. Natuurlijk kan dat. Oké, nee, het waren inderdaad twee spelersboeken. Mag ik één boek maar terug? Maar jongens, echt, dit gaat echt te lang duren, deze kamer. Zullen we naar kamer 2 lopen? Volgende, maar Kai, heb je je boek nou gepakt? Okay, ja, ik wil dat Pieter ook zijn tweede boek pakt. Pieter, pak mee. Pieter, als je nou niet inderdaad een boek pakt... Ik heb geen tweede boek. Ik heb geen idee of het een mollenboek is of een speljuffelboek, maar... Maar misschien heeft... Sorry Kai, maar misschien heeft Pieter geen tweede boek. Ik heb geen tweede boek. Dylan, Kai, laten we gestopt. Kai, je kan nu niet zeggen, ik wil dat hij zijn boek neemt. Net had je al de afspraak gemaakt. Dat doe je ook tegen mij. Komt-ie, ik doe hem open. Ik ga zien wat ik terug heb gestopt. Wat heb je teruggestopt? Waarom heb je dat teruggestopt? Dat vind ik wel hele makkelijke. Dat vind ik echt wel hele makkelijke. Je hebt er nu twee opeens. Je hebt twee diamonds! Pieter, what the fuck? Ja, dat bedoel ik. Ik heb er één diamond geflikkerd. Hij heeft twee diamonds. Hij zei één. Guys, dit is jongens, hij liegt. Kai, alsjeblieft maak hem af. Ik heb hem toch niet, want hij zat in mijn kist. Pak hem! Ja, ik snap ook niet waarom niemand nog iets doet. Hier, kijk. Klaar jongens, klaar. Ja. Oh, sorry Joey. Oh, iedereen pakt gelijk de spullen op. Ik kom er echt bij met vechten. Ik heb één extra spelerboek. Dat is het enige. Ik heb een iron chestplate gepakt, leather boots en een golden sword. That's it. Ja. Geen boeken meer? Heeft hij al zijn boeken bij zijn boeken teruggestopt? Ik heb maar hij heeft net ook heel kist gezeten, dus je weet het dat? Ook. Oh, ik heb hem. Het is wel een spelerboek, maar ja. Ik vertrouw hem sowieso niet. Wie wil hem nog? Neem jij ook je boek mee nou? Ja, ik neem hem. Maar Kai had dus wel gelijk over dat hij over zijn spullen loog. Ja, precies. En daarom moest ik hem dus ook achterhouden. Hè, maar kan je hem niet nu dan zeggen wat er gewoon in het boek staat? Want het ging dus over hem, neem ik aan, wat in je boek staat. Kan je nu niet gewoon voorlezen? Nu hij toch dood is? Ja, dat kan wel. Oké, daar staat in. Rood heeft twee boeken. Huh? Dus hij heeft toch nog wel een... Ja, maar even terug zijn chest gestopt. Was het misschien een Death Note? Sorry. Voordat we gaan... Huh? Mag ik het boek even zien, Kai? Ja, tuurlijk mag dat. Kijk, ik sta naast je. Ik sta op je. Oh, what the fuck, jongens, hebben! Hij is ingewist! Zij het, jongen! Oh, sorry, Rayo, sorry. Shit, ik wist het!
Wie heeft het boek? Egoïst. Mag ik hem misschien? Ik zei het toch, boys and girls. Ik ben heel benieuwd nu. Oké, wacht even kalm. Ik ga hem gooien in de hoek voor. Wie wil hem als eerst zien? Ik wil hem wel zien. Jongens, één voor één. Joey. Mag ik hem zien achter je? Laat eerst het encyclopedieboek. Iedereen staat inderdaad in. Egoïst inderdaad. Wat een rotzooi. Hoe zit je chestplate, Dylan? Je ouwe? Maar waar is dat boek wat hij had, Dylan? Egoïst. Nee, maar dat boek van... Nee, ik heb één boek. Alleen het spelersboek heb ik hier. Die moet ik heb de rest niks opgepakt. Moet je nog zien, Jodas? Kom maar. Rayo, alsjeblieft. Oh. Dus als het goed is het Egoïst er nu uit. Ja. Dus hopelijk. Ja. Hij maakte die fout gewoon door niet het boek te lezen. En hij zei in dat titel. Toen had hij zoiets van, ah shit. Ja, precies. Echt, dus dat jongens. Is zo is het gegaan. Oh god, jongens. Maar, dank jullie wel voor de hulp, ouwens. Nu is Pieter eruit gespeeld door Kai, hè? Ja, Pieter is eruit bij mij. We konden nog steeds... Ja, jongens, kom, we gaan verder. Ja, ik vertrouwde Pieter sowieso eigenlijk ook al niet. Kamer 2. Werk samen om naar kamer 3 te komen. Jongens. Jongens, we hebben tenminste die diamond block van Pieter. Ja, ik heb er ook een. Ik zet hem. En voor de rest zetten we. Ik stel voor om voor de rest alle diamonds blok neer te zetten. Ik heb er ook al één neergezet. Daar moet een gold block. Ik heb één gold block, maar ik heb twee. Ik heb twee. Ruim dan zo eventjes in plaats van ladders, want misschien kunnen we die ladders laten gebruiken. Jongens, even kunt de gast. Oké. Guys, stil. Eindelijk. Er is hier een kist. We zitten allemaal wild rond te lopen. Mij lijkt het handig dat we er even vandaan blijven. En eerst even gaan kijken dat de twee mensen gaan kiezen wie we erin laten kijken. Zodat dat uit de weg is en niemand stiekem even kan jatten wat erin zit. Mag ik ook nog even één ding zeggen? Bewaar de diamond blocks even om naar boven te klimmen zometeen. Dan hoeven we straks misschien geen ladders te gebruiken. Kunnen we die ladders later nog een keer gebruiken. Maar ladders hebben we niet meer nodig zometeen. Dat weet je niet. Misschien straks in die kamer met die lava in het midden. Met dat gat, zeg maar. Daar kan misschien een keertje aan de zijkant geen ladders meer zitten, je weet maar niet. Ja, maar ik wil die duimbloks niet te lang bewaren, maar inderdaad voor nu. Nee, maar in deze kamer gaan ze er wel uit, maar ze gaan, ja, weet je. Oké, in ieder geval de vee, Lida is op mee. Zullen we even gaan kiezen wie de kist mag gaan bekijken? Twee mensen, hè, sowieso. Nou, dat is goed. Dus, wij lijkt het handig als we gewoon gaan typen wie jij wilt dat de kist bekijkt en twee namen noemen. Of nee, één, doe maar één en dan kijk wel wie de meeste. Oh, wie de meeste. Ja, wie de meeste stem heeft. Nou, 3, 2, 1, go. Witte Power Ranger. Dylan. Wat denken jij, hè? Witte Power Ranger. Wacht even. En voor de rest, Joey, ik en Revé. Ja. Oké, iemand moet Joey, Joris of Revé moet even kijken van... Joh, het maakt de vos dan uit. Ik vind Revé, you come with me. Is het goed, jongens en meiden? Meiden? Ja, prima. Ik vind prima. Ja, nee, ik vind eigenlijk dat we moeten kiezen. Oké. Weet je waarom? Omdat twee mollen van elkaar zouden weten wie de mol is. Dus we moeten het dus niet op deze manier doen. Ja, we hebben net al gezegd. Is een goeie, Joris, gelijk. Dus sowieso. Dus gewoon nog een keer kiezen, andere naam. Dus iedereen behalve Dylan nog. Iedereen behalve Dylan inderdaad zeggen. Gewoon nog een keer. Ik stem daar voor de trouwens, maar... 3, 2, 1, go. Rare V. Oh. Ja, Kom op, Rare V. Alsnog. Oké. Nou, dat is wel eerlijk. Je iemand gelijk, anders Joris. Even aftellen? Joris of Joran of iemand? 3, 2, 1, go. Wat voor boots? Okay. Wat voor engine? Wat voor boots? Ja, er zijn alle drie zijn... Iron. Wat was het ook weer? Iron. Iron enchant. Okay, wat voor enchant? Ja. Dat zeggen we net, daar hebben we niet naar gekeken. Dus we gaan nu even beslissen wat we ermee moeten doen, lijkt mij. Ik vind eigenlijk dat we daarin moeten stemmen. Misschien. Want inderdaad, iemand die zomaar zegt, ik ga het weggooien. Hartstikke leuk dat jij het wil weggooien. Maar laten we dat even met z'n allen beslissen in plaats van één iemand. Oké, wat wel belangrijk is, dat één persoon het gewoon pakt. En het is wel eerlijk als inderdaad iedereen wat keer krijgt. Hè? En dan moeten we ook goed beslissen. Maar vooral de mensen die geen keer hebben misschien. Ja, maar het is wel hele sterke keer. Maar dat je het verdeelt. Dat je het Jij hebt er denk ik ook andere keer aan dan dat je aan had, Dylan. Ja, die ik opgepakt toen ik Kai vermoord. Jij bijvoorbeeld een full pack. Dat was niet eerlijk. Niet eerlijk, vriend, hij viel me aan. Ja, maar de gear op zich is niet eerlijk verkregen. Snap je? Het is niet als helemaal gear niet van jezelf op de grond ligt, dan bespreek je als groep van wat gaan we ermee doen.
Ja. In plaats van dat je het zelf aantrekt. Naast dat ik het gewoon pakte, of ik pakte het gewoon op. Ik heb het gewoon opgepakt uiteindelijk natuurlijk. Ik bedoel, hè, hij viel mij aan. Ik snap uiteindelijk, dat je het aandoet. En luister. Ik snap dat je het aandoet, dat snap ik. Maar we hebben uiteindelijk, is het wel belangrijk dat iedereen een beetje voorheer is. Dat, omdat er dus twee mollen kunnen zijn nog. Dat iedereen een beetje beschermd is. Ja, sommigen hebben natuurlijk een beter wapen, maar ik weet zeker dat sommigen hier beter begeerd zijn dan anderen. Bijvoorbeeld hier, Evioris, full gold. Hartstikke full leuk. Gold, wat full gold? Alleen ik heb geen helmet en ik heb geen leggings. Ja, maar ik heb 3 armor pieces. Hè? 3 armor pieces is niks. Gold is een van de slechtste armors die er is. Hoeveel armor heb je? 3. Welke enchants zijn dat? Waarom? En het zijn enchants, protection 1 en unbreaking 1. Dat is wel beter dus dan niks. Ik heb ook maar 3,5 voor. Als je gaat optellen, dat is niks. Ik heb 3. 3 armor shit volledig. Ja, maar dat zegt niks, want ik heb een diamond helmet en ik heb maar 2 armor. Dus... Ja, diamond helmet telt inderdaad voor 1. Of 1,5. Hé jongens, luister. Joey loopt nu met een iron chestplate in zijn hand. Ja. Deze heb ik van Pieter opgepakt toen hij doodging. Laten we trouwens nog niet opgedaan. Jongens, mag ik heel even het uitspreken verder? Wat het handig lijkt, het moet een klein beetje eerlijk worden. Die gear die erin ligt, dat heeft gezien. Het was echt super shiny iron. Ja. Dat is echt heel sterk. Ik zou zeggen, die iron chestplate, als jullie het allemaal goed vinden, aan Eclipsa. Okay. En dan, wat doe je met die andere dan? Die gear erin ligt? Ja. Ja. Ja, ik zou zeggen dit niet meenemen. Het is wel te sterk en dat is eerlijk waar. Okay. Denk ik trouwens, het is sterk. Want het is echt maar Rayo heeft ook heel weinig. Nee. Wat is het trouwens? Maar die heeft helemaal full. Oh ja, oké, die heeft wel full inderdaad. Ja, maar 3,5 armor denk ik, is echt niks. Ja, maar ik heb 3 armor, dus op zich is... Ja, ik zit ook op 3. Ja, oké. We zitten redelijk allemaal over, maar 3 behalve... Ja, Dylan, wat heb jij? Meer dan misschien? Ik heb 4,5. Ik zit op 5. Zo, daarom. En ik word aangevallen, verdomme. Ja, nee, maar daarom, jullie twee zitten het hoogste. En wij hier zo zitten het laagste. Ik ben helemaal laag. Maar jij bent helemaal het laagste, hè? Als jij dat nou geeft aan iemand, voor de Rayo heeft, of niet? Ik geef het maar jou. Wacht even, hoeveel geeft dat Iron Ding? 2,5. Dan heeft ze 4. Even kijken, die geven mij 1,5 extra erbij. In plaats van Chain. Dat is 2,5 en dan zit ik op 5. 2,5 inderdaad, 3 geeft hij erbij. Dan is het wel heel, heel sterk. Maar dat is van die andere ook. We hebben Diamond Helmet. Ik kan deze ook aan jou geven, maar zij heeft maar 2, hè? Ja, maar hoeveel heb jij nu, Joey? Ik heb nu, zonder dat ik die Iron Chestplate aan heb ik 5. En als je hem wel erbij doet, de Iron? Als ik hem wel erbij doe, dan heb ik 5,5. Dus scheelt niet zo heel veel. Ik zou zeggen Iron Chestplate toch aan Eclipsa. Ja, dat vind ik ook prima. Lijkt me wel het beste, want anders ja. En daarnaast denk ik Reveen niet van ons groepje. Denk ik dat Reveen de minst sterke PvP'er is. Ik ben niet heel goed. Wat is er trouwens met dat zwaard gebeurd van Kai? En die heb ik, Stone Sword. Maar ik heb zelf een Iron Sword. Zou ik dat Stone Sword dan mogen? Want een boog vind ik echt vreselijk. Ja, maar wil je die boog dan weggooien? Want heb jij dan wil ik die boog best weggooien hoor. Waarom zou je die boog moeten weggooien? Ja, dag, dan ga ik een boog, het eindsprint met de kopwebs, dat een boog is heel goed. Maar heb je überhaupt wel pijlen dan? Ja, ik maar heb die, twee boog, pijlen. Die boog heeft ook gewoon power-ups, hè, dus het is handig als je inderdaad een zwaard krijgt om die boog gewoon weg te gooien. Hij heeft 2 pijlen, kun je gewoon allebei pijlen schieten? Maar heeft iedereen hier nou een wapen of niet? Nee, wacht, weet ik niet. Ik heb gewoon een golden soortje. Sure. Ja, maar even laten we, misschien de derde, dus druk nog een keer recht de muisknop. Nee, die kan je nog oppakken. Maar als je die boog gewoon weggooit... Ik gooi hem nou weg hoor, maar wil ik eerst het zwaard? Mag je dan van mij de stone sword jongens? En meid? Ja, sure. Okay, ik vind als hij zijn ding... Als iedereen van wapen heeft, is het goed. Ja, ik ga weg. Alsjeblieft. Alright. Okay, thanks. Nou moet hij alleen nog een gold block plaatsen. Ik heb 2 gold blocks, dus... Ja, dan kan je er eentje plaatsen denk ik. Ik heb er 0. Ik heb 1 gold block opgepakt van Kai. Ik heb 1 gold block en 1 diamond block. Nee, dan heb ik ook geen. Joran heeft zijn jongens, even wachten jongens, want we vergeten nu weer iets. Als in het zit nog steeds Nick is, ik wil niet dat het erin blijft dat iemand het eruit kan pakken. Ik vind zelf, iemand moet... Ja, maar we weten wat erin zat, dus als je dat gewoon ziet dat hij het... Nee, maar dan kan hij dat aandoen en is hij fucking sterk. Dus ik zit er een helft bij. Gewoon in de lava doen. Nee. Ik zeg eerlijk, ik vind het. Als er een helft bij zat, had ik hem gewild. Ja, mooi, maar dat geeft namelijk maar 1 armor piece. Dat maakt helemaal niks uit. Goed verhaal, Joris. Maar even. Jij hebt hier een van de meeste armor op dit moment, samen met Reve en Joey. Dus rustig. Ik zit hier nog steeds met 3 armor. Ja, redelijk gelijk. Ik sta nou onderaan. Ja, maar wel redelijk gelijk. Als in mijn half verschil tussen jou en Rayo, volgens mij. Ja, maar er zit 2 verschil tussen ons.
Dat is een hoop. Ja, maar jij bent weer een betere PvP'er, dus zo is het redelijk balanced, toch? Dat maakt niet uit. Natuurlijk maakt het wel uit. Natuurlijk wel. Slaat dat op. Maar als gewoon één iemand stemmen en die gooit het weg en je weet wat erin zat, dus je kan ook zien wat die weggooit, dan lijkt het me geen probleem, toch? Ja, vind ik een goeie. Nou, iedereen anders even in de chat één naam zeggen. Ik stem voor Joran. Joran, die vertrouw ik. Het is zijn idee. Nou, Joran. Ik vind Joran dat hij ook gewoon kan. Oké. Okay. Alle drie, het waren... Iedereen mee eens? Het waren Broek, Boots en... En een chestplate. Chest. Ja. En het is duidelijk een andere kleur dan wat hij aan heeft, dus dat scheelt ook weer. Klopt inderdaad wat er in zat en op zat. Nou, oké, okay, gooi het allemaal weg. Even allemaal afstand houden ervan. Dat is 2. En dat is 3. That's okay. Tof. Okay. Dat was het enige wat in de chest had. Ja. Jups. Mooi. Dan kunnen we nou richting boven, denk ik. Ja, als hier diamond blocks dan. Ja, wie had er nog diamond blocks bij? Ik heb 2. Ik heb er 2 opgepakt. Dus ik heb eentje opgepakt. Ik had er zelf één. Okay. Waar moet die heen? Plaats hier maar even, dat je hier een tapje hebt. Ja, waar? Wacht, ik geef ze wel anders aan. Ik geef ze allebei aan jou, Joe. Ja, is goed. Oh, hier. Waar moet ze heen dan? Komt die aan? Einzwaai. 1, 2, top. Wup. Zo. Waar moeten hier naar boven gaan? Zodat we naar boven kunnen klimmen. Nee. Zo, hoppa. Dan ook. Ik schrok me echt. Ik dacht, nee, hij slijt ons op. Natuurlijk niet. We hebben hier nog eentje. Moet er nog één geplaatst worden of niet? We hebben hier nog één ladder nodig. Ik heb een ladder, ik heb een ladder. Ja, maar ik heb blok, een blok. Ja, plaats de blok daar maar even. Dan is hij ook meteen weg. Voorzichtig springen. Hardcore. Plaats maar. Ik ben zo slecht te springen. Jongens, ik zie niks. Ik zie niks. Ga weg. 1, 2. Gewoon, ja. Oh, niet doorlopen. Oh ja. Oké, nu springen en plaatsen maar. Ik wil hier neerzetten. Ga niet, want Joran staat. Ja, Joran, je staat in revé. Oeps. Oké, nice. Vieze Rick. Kamer 3. Er zal één speler moeten sterven voordat de weg naar kamer 4 open gaat. Oké, er zit een chest en er moet dus bepaald worden wie gaat er in de chest. Ja. Sowieso niet degene die net erin waren, denk ik. Die afspraak hadden we net inderdaad gemaakt. Laten we gewoon meteen stemmen. Gewoon meteen weer stemmen. Nou, Dero en ik waren dus net in de chest geweest. Dan was de afspraak dat we erbij dus niet zouden gaan kijken. Toch? Joran is net erin geweest. Ja, maar dat is misschien... straks ja. En Joran vind ik weer anders. Want die heeft niet in de kist mogen kijken als in de eerste kist. Dan was de afspraak gewoon. Dus nou, laten we in ieder geval stemmen. Iedereen gewoon even typen en stemmen. Ja. Alright. 3, 2, 1, go. Weer mij. Mag niet. Joey denk ik. Oh, dan mag ik. Joris, zullen wij het dan even doen deze keer? Yep. Joran heeft er ook 2 hoor. Van Joey. Oh nee, niet. Nee, nee, dat was de vorige. Nee, Joran heeft op mij gestemd. Dus Joris en Joey. Zo. Kom hier, Joris. Oké, ik tel wel af, jongens. Is goed. Ga er maar staan. 3, 2, 1, open. Er zit een. Oké, die wil ik weg hebben. Die wil ik ook niet. Ja, dat kies je niet. Nee, niemand, jongens, niemand gaat er niet uit. Ik ben bang als ik deze chest dicht doe dat hij hem pakt. Ja. Jezus, Joris, het zit juist. Guys, het is een dead note. Het is een dead note. Het is een dead note. Ja, dead note bij dus David. Als wij nu die chest dicht doen, dan kan een van twee hem pakken. Dit is maar even. Kan iemand sowieso hem pakken en even mooi zeggen: oh, die gaat dood. Nee, dan pak je hem even en dan gooi ik hem wel even weg. En heeft hij gewoon een tweede boek. Westside. Precies. Ja, precies. Daarom ben ik zo fucking bang voor dit ding. Dit is heel lastig. Dit is echt heel lastig. Wacht, hoe gaan we dit doen? 3. Dan gaan we, ik tel ze af. 3, 2, 1. Maar tegelijkertijd uit. Degene die er langer in zit. Ik vertrouw je niet. Oké. Gelijk. 3. Ja, ik laat. 2. Moet op de armpjes letten. Oké, jongens. 3, 2, 1 en uit. Oké, en dan weglopen voor die chest. Even weg. Weglopen, gelijk weg. Laten we het ook trouwens als volgt doen. Als iemand de dead note pakt, of een keer de dead note gebruikt, ja, die is er sowieso niet te vertrouwen. Die mag... Sowieso, als iemand de dead note heeft, of gebruikt, of whatever, maar wie zegt dat er niet al een dead note in de game is? Dat kan. Iemand die dat voor zich houdt nog even. Zo'n hekel aan dead notes. Dat is echt waarom. Houden wel rekening mee dat, dat daar een dead note ligt en dan moet iemand doodgaan. Dus we moeten even oppassen als niet iemand daar naartoe springt en een dead note roept, want dan heb je al zo'n probleem. Anders laten we... Dat lijkt me duidelijk. We kunnen wel de dead note gebruiken, het is niet heel stom, maar we kunnen die dead note wel gebruiken als we gezamenlijk hier kiezen die doodgaat. Ja, maar ik zou dan zeggen, als we gezamenlijk gebruiken. Dan moet één iemand hem meenemen. Zo te vertrouwen zijn dan. Ja, dat is... Dus dat is zwaar, natuurlijk, maar ja. Mindgame. We kunnen er wel voor gaan stemmen, maar lijkt me een beetje, ja... Eigen risico, weet je. Ja, dat is best lastig.
om te zeggen van iemand mag hem pakken. Hier moeten we gaan stemmen wie... Oh, hallo, wat doe jij nou? Wat de fuck ben jij aan het doen, joh? Je kan niet door bedrock hakken, hè? De grond aan het hakken. Ja, dat is maar het lijkt me niet zo handig om te gaan hakken naast mensen. Nee, ik wou net zeggen, je staat nog ineens een meter... Pieter, rustig aan, hè? Ik wil één ding even vertellen. Voor het feit van, als we gaan stemmen of als we Death Note gaan gebruiken. Ik wil me best beschikbaar stellen op het moment. En voordat iemand helemaal gaat lopen blamen, flamen, laat me heel even uitpraten. Ik heb hier een spelersboek, dat heeft Joris gezien. Ik heb hier één goldblock, voor de rest helemaal niks. Ik wil hem best zo meteen pakken dat we gezamenlijk besluit maken. Mocht het zo zijn dat ik gekozen word, dan doe ik het Death Note op mezelf. Ja, dat zou ik ook zeggen, vriend. Nee, maar luister. Op het moment dat ik een Death Note iemand anders pak, vermoord mij meteen. Ik heb hier een spelersboek. Ik wil maar dan heb je wel iemand meegenomen de dood in. Dus dat ja, maar waarom zou ik een spelersboek krijgen op het moment dat ik geen speler pak? Ik zou dat boek gewoon heel simpel laten liggen. Ja. Degene die in die chest kijkt, yo, you dead. We kunnen dus ook gewoon nu beslissen dat iemand doodgaat, met z'n allen gewoon zelf slaan. En dat Death Note boekje daar heel mooi inderdaad even laten liggen. Dus we gaan stemmen op iemand die doodgaat. Ik zou het zelf als volgt trouwens gaan doen, jongens. Degene die doodgaat, vecht ook gewoon niet terug. Spring gewoon zelf in de lava. Ja. Want als je gaat vechten, je kans is dat je... Nou ja, in de lava is ook niet handig, want dan weet je niet wat diegene had. Er zijn, jongens, luister, er zijn twee modden. Toch? En ze weten van elkaar... Mag je het boek even zien trouwens, Joris? Ik heb hem niet. Niemand heeft je boek gecontroleerd. Oh, dat boek, het spelinfoboek. Oké, nee, ik dacht het Death Note. Nee, denk wel wat. Draai je achteruit? Hij wil de Death Note zien. Nee, ik wil deze zien. De... Spelinfo, alsjeblieft. Ja, weet je, straks niemand gecontroleerd. Er zijn twee mollen die weten van elkaar dat ze mol zijn. Oké, dat is een goeie. Terug, alsjeblieft. Ja, wil iemand anders nog lezen eerst? Ik geef hem terug aan je, hoor. Maar... Ik wil even zien dat hetzelfde boek is, namelijk. Zeg, als iedereen zegt just dat het klopt, dan vertrouw ik wel. Joran, even het horen. Joop. Ja, nee, ik wil even controleren. Er zijn dus luisteren. Dan gaan we gewoon een heel simpel kansberekening. Rekenen. Ze zijn begonnen met z'n achten, Kai was egoïst 7. Dat betekent dus twee mollen tegen 5 spelers, right? Ja. Ja, dus als je stel, Pieter is ook dood. Ja, maar stel... Oké, dan wordt het dus open. Dus misschien nog 2 tegen 4 is het dan nog, misschien. Kan. Maar stel je voor, als speler ga je nu eruit gestemd worden. En je neemt nog iemand mee. Is de kans groot dat je een extra speler meeneemt. Ja, dus als je gewoon speler... Ja. Stel je bent speler, je gaat dood. Alsjeblieft, doe geen Pieter. Vecht niet terug. Dat is die already. Wees gewoon van, accepteer gewoon van, oké jongens, weet je, ik was een speler, maar oké, whatever, ik ben nu dood. Made a wrong call en ja, want als je wel terug gaat slaan, heb je inderdaad veel grotere kans dat... op het moment dat je inderdaad gekozen wordt, geeft diegene tenminste nog even de kans om iets te zeggen voordat diegene vermoord het of zelf de laaf en springt of whatever. Dat diegene nog één ding kan zeggen en ja, je weet niet wat het is natuurlijk, maar ja, dat diegene dan inderdaad geen verzet toont. Dat zou... Even overgaan op eigenlijk de actie nu. Ja, dat lijkt me wel heel erg handig. Mag ik eerlijk heel kort even een woordje doen? Op dit moment vertrouw ik... We kunnen sowieso een rondje doen, hè? Okay, van wie we gewoon, van wat iedereen tot nu toe denkt en vindt en wat dan ook. Ik wil wel even de opener doen. Ik vertrouw Joris het meest. Eerlijk gezegd, als ik een mol zou zijn en ik heb dat boek wat hij net liet zien, zou ik het gewoon sowieso voor me houden. Of hij is een hele goede bluffende mol nu, maar... Ik zou het dus niet gedaan hebben. Dus waarom zou ik dat boek hebben als ik... Daarom, daarom vertrouw ik je gewoon, Joris. Ik vertrouw Joris het meest. Hm. Dus Joris, mijn stem heb je sowieso om door te gaan. Thanks. Snap ik wel. Oké, dan gaan we... Zullen we maar gewoon... zullen we van wie het meest en wie het minst scout of zo doen? Ik denk dat het wel handig is. Ja. Nou, ik zeg... Maar gaan we dat weer typen met z'n allen of gaan we dat één voor één? Nee, ik gewoon per persoon even langs, zodat je ook mag zeggen waarom. En dat niet gelijk iemand in de reden valt als ze vertellen zijn, pas de naam mag je vragen waarom of wat dan ook, ja? Helemaal prima. Ja, ik begon net ook weer. Joris vertrouw ik het meest, dat heb ik gezegd. En met duidelijke redenatie ook. Dus ik zou Joris ook verdedigen als iets geks gebeurt. Het minst, ik vertrouw... Het probleem is, ik heb dit keer echt geen flauw idee. Maar dan ga ik op mijn oude Wie is de Mol intuïtie af. En dat zou ik Rayo het minst vertrouwen. Omdat hij gewoon... Arme jongen. Omdat hij gewoon eigenlijk niks gezegd heeft. En dat vertrouw ik eigenlijk... Herstel. Ja, maar niet echt iets belangrijks, zeg maar. Ik weet niet. Het is een beetje... Maar dit is zijn mening. Dus we gaan gewoon weer mag zijn mening geven. Ja, Joris mag eerst nu. Die staat ernaast. Ja, ik vind het heel lastig. Er is nog weinig gebeurd. En degene die eigenlijk een beetje rare dingen deden, die zijn eruit. Dus mijn eerste intuïties zijn weg. En dan zou ik gewoon, een beetje raar spel, I guess. Stilspel, dan zou ik voor Joran kiezen.
Okay. Ja, dat is een goede twijfel. En wie vertrouw je het meeste? Het meeste op dit moment... lastig. Heel lastig. Gewoon op je gevoel afgaan dan maar. Ik kan weinig iemand vertrouwen, echt. Dat is het probleem. Ik kan moeilijk iemand vertrouwen. Gewoon. Wie heb je een beetje een goed gevoel bij dan maar? Laat het zo zeggen. Nou ja, op dit moment Dylan, omdat hij dus ook voor mij kiest. Maar dat is dus gewoon... Ja, okay, ja. Dat is geen reden dus. Nee, daarom. Nee, okay. En daarom zeg ik dus eigenlijk niemand. Omdat ik dus niet weet... Maar minste Joran vanwege het stille spel. Ja, stille. Okay. Ik weet niet precies waarom. Ja? Nee, oké. Okay. Rayo. Oké, ik heb hetzelfde met Joran. En eigenlijk vertrouw ik drie mensen heel goed. En dat zijn Joey, Joris en Dylan. En ja, ook stil spel van Joran. Ik weet niet. Prima. Oké, Joran. Wie heb jij? Nou, ik begon eigenlijk met Rayo eigenlijk een beetje, maar het is een beetje... Ik denk dat ik op dit moment, en het is niet dat ik echt zoiets van, daarom of daarom... denk voor Joey een beetje het mindere vertrouwen heb. En het wat meerdere vertrouwen is, denk ik, Jorgen V. Dat is het ene. Oké. Kanemiro. Op dit moment, ik zit een beetje te twijfelen. Deels vanwege Davy, dat hij wel wat vertelt inderdaad, maar niet echt heel veel inhoudelijk heeft verteld waar wij iets meer mee kunnen. Dus niet dat het verdacht is, maar dat het gewoon eigenlijk niks meer vertelt. En mag Joran, omdat hij enorm stil is. Joran is zo stil de hele tijd al. Mag ik bij deze even wat toelichten? Ik heb ook geen informatie, ik heb helemaal niks. Mag ik even? Ja, ja. Daarom zeg ik ook, het is niet verdacht wat je doet, maar je hebt op dit moment geen... Jij hebt het minst vertrouwen informatie. Erbij. Dus. Precies, maar echt het minste vertrouwen heb ik op dit moment in Joran. Omdat hij zo enorm stil is eigenlijk al vanaf kamer 1. Ja, het is puur omdat ik minder ervaren ben, dus ik weet niet precies. Maar ja, oké, ga door. Maar that's it. Dus op dit moment is mijn minste vertrouwen gaan naar Joran. Zit ik toch te twijfelen tussen Joris en Dylan. Dus ik ga daar geen keuze tussen maken. Want sowieso, ik heb niemand echt, behalve Joran, dat ik zeg van die vertrouw ik echt helemaal niet. Dus het blijft voor mij een beetje het midden op dit moment. Mm-hmm. Nou ja, laat ik het even zo, dat zal ook mijn dingetje ook nog even zeggen. Het meeste vertrouwen vind ik heel lastig op dit moment. Gewoon omdat meerdere mensen hebben op zich wel dat ik denk van, het zou op zich wel kunnen. Maar ook weer dat ik denk van, ik weet het niet. Maar Joris heb ik op dit moment... Vanwege dat hij wel eerlijk is over dat boek, heb ik wel een beter gevoel in ieder geval bij, dat hij wat kan laten zien. Heeft hij misschien geluk dat hij het boek heeft, maar ja, dat is nou helemaal zo. Ja, dus en dat ik het überhaupt vertel. Bij. Want het kan net zo dat Rayo toch een boek heeft wat hij niet vertelt. Eerlijk. You never know. Ja. Nope. Dus dat is gewoon iets wat mij in ieder geval een iets safer gevoel geeft. Van nou, dat zou denk ik misschien wel kloppen. Het minste gevoel heb ik bij drie mensen op dit moment. En dat zijn Rayo, Joran en Joey. Daar heb ik gewoon iets minder gevoel bij. Als ik moet kiezen, vind ik het wel heel lastig. Ik heb niet dat ik echt eentje heb van, daar heb ik echt een kutgevoel bij. Van, die heeft gekke dingen gedaan of zo. Maar als ik dan moet kiezen, dan krijg ik het minste hoogte van Rayo. En daar vind ik het een beetje eng. Oké, jongens, luister. Wat dus er gebeurd is, jullie drie zijn dus niet vertrouwd. Maar jullie hebben, zeg maar, heel safe gespeeld. Echt de hele tijd, echt geen game-breaking news. En dat vind ik eigenlijk best wel eng, want weet ik gewoon niet wat ik met je aan moet. Ik zeg heel eerlijk... Heeft de Pieter aan. Ik zeg heel eerlijk, ik ga Joris verdedigen. Ook al val je mij aan, of Joris, ik verdedig Joris tot het einde. Ja, maar Joris, jij wordt er niet aangevallen op dit moment, jullie zijn sowieso safe. Voor hem weet ik het. Joran ben ik... Ja, ik vind Joran minder enge gear dan Rayo. En... Het Rayo heb ik gewoon toch het minst gevoel. Nou ja, mag ik sowieso even iets zeggen? Als je kijkt naar... We moeten uiteindelijk iemand gaan kiezen vandaag. Nog, het liefst. Ja, het liefst. Als je kijkt naar wat iedereen heeft gezegd... De twee die het meest genoemd zijn... Die het minste vertrouwen zijn Joran of Rayo. Die twee, één van die twee wordt het die gewoon eruit gaat. Want dat is duidelijk. Die zijn het meest genoemd van het minst vertrouwen. Bladibladibla. Toch? Ja. Yep. Dat is gewoon een logische actie dat één van die twee het wordt. Welk van de twee is denk ik handig? We zijn met z'n vieren... Dat we het beste kunnen stemmen. En ik vind wel dat ze nog een weerwoord mogen doen, allebei. Dat ze kunnen zeggen waarom ze mogen blijven. Maar daarna dat wij met z'n vieren stemmen. En hun twee niet. Want ja, dat werkt toch niet. Ze kunnen toch niet op zichzelf stemmen. Of op het ander. Gelukkig niet. Dus is dat een actie die we kunnen doen? Lijkt me wel, toch? Ik vind het prima. Wacht even, Joey, had jij trouwens nog een diamond block? Zal ik in één keer tussendoor vliegen? Nee, ik heb dit. Ik heb geen diamondblok, ik heb net een appeltje gegeten. Okay, ik heb die diamondblok voor jou heb ik geplaatst net, hè? Oh ja.
Oké, dan Ryan en Joran. Ik zou zeggen, Clifton, neem jij de leiding eens in. Interrogate. Nou ja, het maakt niet zo erg uit, maar wie van ons steeds zegt. Ik denk dat Joran gewoon lekker begint met zelf een weerwoord geven. Waarom mag jij blijven? Nou ja, vind jij dat je Ryan eruit moet en dat jij kan blijven? Nou, zelf heb ik veel gehoord dat, zeg maar, dat het stille gebied, dus niet een toevoeging hebben tot het spel. Dat is meer omdat ik snapte zelfs bij het begin niet echt heel erg veel van. Dus ik denk, nou, ik hou me op mijn bek voordat ik shit roep die nergens op slaat of klopt. En ik heb wel geprobeerd in ieder geval om mee te doen met het spel door na te denken en shit. Dus ik vind gewoon dat ik wel mijn toevoeging heb geprobeerd aan dat spel. Oké, dat is duidelijk. Kaiu, wat vind jij? Waarom mag jij blijven? Nou, normaal gesproken heb ik wel iets wat nuttig is, zoals een boek of weet ik veel spelinfo, bla bla bla. Dit keer niet. En ik heb dus weinig toe te brengen. Ja, moet ik eerlijk in zijn. Ik heb weinig toe te brengen. Maar dat is best wel een smoes, sorry. Ik heb zelf ook geen boek gehad, de hele game niet. Ik ook ben ik de hele dag aanwezig. Eclipse staat precies hetzelfde. Het is gewoon lastiger dan Ryo. Dus jullie allebei. Het is allebei puur van, yo boys, er moet iemand dood. En laten we gewoon gaan stemmen, jongens. Ik zou zeggen, Joran en Ryo. Ja, dan ken ik klaar, maar het is goed. Ja. Ja. Ik zou zeggen, wij vier gaan stemmen, zou ik zeggen. Het is toch kut, want we weten toch niet precies. Revé, is het handig dat wij even daar gaan staan bij hun en dat hun dan allebei even aan één kant. Ik wilde het net zeggen. Nou, is het niet handig als ze juist in de midden staan. Ik zeg het je eerlijk, jongens. Oh, wait, nee. Weg bij dat boek. Weg bij dat boek. Ja, ja, daarom. Als we nou in het midden blijven staan, dan kunnen wij ze ook nog eens tegenhouden. Dat is hem al bijna vergeten. Oké, jongens, ik zou zeggen, Dylan en Joris, komen jullie even hier staan anders? Nee, ik blijf gewoon laat ze gewoon in het midden. Ja, gewoon hier, want anders staan we... Ryo, nee. Gewoon hier staan, waar je net stond. Ja, gewoon in het midden, naast elkaar, gezellig, met z'n tweeën. Oké, we gaan het als volgt doen. Zometeen gaan wij stemmen, de andere vier. Hopelijk wordt het geen 2-2. En dan, als je dus een speler bent, spring je dus gewoon zelf in de lava. Ben je een mol, dan ga je hakken natuurlijk. Mogen we ze niet zelf doodslaan? Ben je een speler, mogen wij je gewoon doodslaan. Maar je moet ze toch niet in de lava doen, want anders... Maar als je gekozen wordt en je bent een speler of whatever, je mag nog heel even iets zeggen. En daarna mag je gewoon zeggen, oké, maak maar af. En dan sla je ook niet terug. Niet in het lava springen, want we willen kunnen zien wat er nog gewoon ligt. Gewoon juist eerst die gear op de grond, dat die wil laten zien een speler. Een mol gaat sowieso de lava in. Dus als je speler bent en nog belangrijke gear, dan laat je het toch even zien en dan ga je zelf de lava in. Dat is echt het meest tactische voor spelers. Precies. Vind ik een goeie. Oké, nou laten we gaan stemmen. Ja, mijn stem is Ryo. Oké, nou 3, 2, 1, go. Ah, nee. Oh, nee. Dit is zo stom. Ja, oh, God. Het punt is waar. Dat... Ik kan nu niet op Ryo stemmen, puur om het feit, hij heeft niks verdachts gedaan in mijn ogen. Ja, maar Joran... Joran ook niet, maar Joran is enorm stil geweest. En dat is voor mij in mijn ogen... Ik zeg eerlijk, ik vind Ryo enger, want hij heeft eerder meegedaan en hij is stil. Dat vind ik enger. Precies, maar je moet andere games niet vergelijken met deze nu, maar... Nou, tuurlijk, to be honest. Maar het is wel dat de meeste mensen die stil zijn, vinden we vaak gewoon apart en... Klopt gewoon iets niet aan. Ik hoor er niet bij. Ja, zeker een Ryo die normaal wel redelijk... Weet jij dan, op dit moment, dan... fuck. Is het uit met je vriendin of zo, Ryo? Ik doe het even op deze manier. En waarom? Ik geef Joran toch voordeel van de twijfel omdat hij de nieuweling is. Oh, jongens, hij rent even een andere kant op. Wat ben je aan het doen, Ryo? Ryo, je hebt 3 stemmen. Gooi op de grond als je nog iets belangrijks hebt. Als je iets langer Oh! Ja, yes, hij is een mol! Hij is een mol! Pak hem, jongens! Nee! Het is goed, boys! Dank je wel. Hij moet aan de andere kant omhoog komen. Dan komt hij niet omhoog. Mag ik dan een boek pakken voor hem? Iemand de Death Note en sla hem. Boys, luister. En girl, hou hem daar. Pak een Death Note. Joey, zoep hem. Death Note aan Ryo. Hij laat het boek zien. Hij laat het boek vallen of cel. Oké, stop. Hij heeft heel wat boeken. Hij heeft heel veel boeken. Oké, wacht even, voordat iemand naar beneden gaat. Veel meer dan die hoort te hebben. Je hebt Death Note gebruikt, hè? Ja. Op Ryo, daar is je dood van. Oké. Mag ik naar beneden, omdat jullie mij vertrouwden als speler? Sure, kijk maar welke boeken dat hij allemaal heeft. Pas je sokken gewoon op. Ik wil wel weten wat boeken die allemaal heeft, inderdaad. Ga maar, jongens. Maar één iemand, anders dan... Ik zie 2 boeken hier liggen. Hier beneden. Dus en Joran en Ryo. Even kijken, wat heb ik hier? Ik heb een De Molboek. Yeah! Haha! Wauw. En wat heb ik nog meer dan? Het,
Oh wacht, hij had dan mijn spelinfoboek. Oké. Ja, voor de rest niks? Een van de twee had mijn spelinfoboek en de andere was een De Molboek. Nou ja, jongens, we zijn nu wel klaar, denk ik. Ja. Dat Death Note boek heb jij? Dead Note boek heb ik nou, kan ik weggooien, ik kan allemaal boeken weggooien, ik weet niet of jullie dat willen. Nee, hou maar bij je. Hou alles bij me, oké. Ik heb op dit moment 7 boeken, zodat jullie dat weten. Kamer 4. Verdeel de groep in 2 delen. Aantallen maakt hier niet bij uit. De blauwe groep die gaat als eerst de volgende kamer in. En groen die blijft precies 3 minuten wachten voordat zij mogen. Oh my god, dat moeten we hier doen. Oh jee. Oh ja. Oh jee, dit wordt leuk. Yeah. En een chest. En een chest. En we zijn nog met z'n vieren over. Schaatsen. Sorry. Dit wordt een leuke kamer, want er moet hier moet één iemand zo meteen voor 2 minuten achterblijven. Na die 2 minuten mag diegene weer doen wat hij wil. Of 3 minuten. 3 minuten. En daarna mag diegene weer doen wat hij wil. Dus stel het is zo, één iemand wordt iets minder vertrouwd. Oké, jij blijft hier 3 minuten. En dan kan de rest kan finishen, want daar is de finishing room. Oké. Okay. Dus, mag ik één ding doen? Vragen? Ja, sure. Zometeen met 1 persoon is hier achterblijven. Ja. 1 persoon. Oké, en de rest die kan gewoon doorlopen, is het? Ja. Oké. Dan pak ik even Joey aan. Wat? Jullie kunnen winnen, jullie mogen winnen. Oh, oké. Okay. Jullie mogen winnen, ik blijf. Wat dropte die? Wat dropte die inderdaad? Een spelerboek, dat wel. Eigenlijk, ja, ik wist het niet zeker voor Joey. Je wist het niet zeker, we hebben dus daar een beetje jullie twee vertrouw ik het meest. Ik heb ook een spelerboek, moet je nog zien trouwens, of niet? Ik blijf. Dat, toch geen boek, Eclipsa. Ik had wel een box van het begin al gezegd. Ja, ik dacht dat je geen boek had, sorry. Ik zeg het je eerlijk. Nee, dat heb ik gezegd. Jongens, dit was echt mijn sorry dat ik het zo deed. Maar ik vertrouw Joris en ik vertrouw dit keer de V. Het zou ook mooi zijn als jullie samen het afmaken. Een keer met z'n tweeën winnen is wel tof. Eclipsa? Ik heb 2 goldblocks, dus ik blijf er nu 2. Ik heb er nu 2. Zullen we de chest nog iets doen of is het van yo, jongens? Is het nog wat liefst de chest nog even checken. Mag ik het gewoon doen? Voor mooi? Ja. Ik blijf achter. Van mij mag je. Ik kies hem dus om achter te blijven. Just in case, dus meechecken. You never know. Ja, dan maar. Nee, 2. Jongens, kijken Joris en ik. En dan... Ja, is goed. 3, 2, 1. Inventory check. Inventory check. Ik pak hem. Ik ga hem ook vragen. Ja? Oké. Is goed. Ik vraag hem toch voor... Ja? Inventory check voor Eclipsa. Een houten zwaardje, 2 goldblocks, een boekje waarop staat speler, een kopwebje en 2 appels. Oké. Okay. Nou jongens, een meid. Ik heb hier even de potions of fire resistance die hier net lagen. Die ook in de chat zaten. Ik dacht ik pak ze er gelijk uit aangezien we ze toch nodig hebben. Ja. En hier voor jou, ook eentje alsjeblieft. Yes. Hij gaat niet mee hè? Nee, ik ben wel. Oh ja, over 2 minuten. You never know, dadelijk gaan wij dood of whatever, you never know. Ik hoop zo dat jij speler bent, jongens. Ik ben een enorme speler. En ik ga winnen. Voor de spelers. Wij gaan winnen dan. Deru stemmen we hier en wij nemen het andere team. Hier, wij gaan door. Ik stem op mezelf. Jongens, maak het mooi af. Jullie kunnen doen dit. Oké, kom op. Laat elkaar leven. Kamer 5. Plaats als eerste een blok op een endstone naar keuze. Laat me leven. Nee, ik laat je leven. Ik ben echt speler. Ik moet nog even een potion drinken. Oh. Kut. En de spelers winnen! Ja! Gelukkig dat jij het wel doet. Ik faalde keihard met mijn blikje. En nog een goalblok. En nog een goalblok. I love you. Wauw. I love you. Netjes gedaan, Revin, Joris. Netjes gedaan. Sorry, Joe. Nou, lekker. Kleine toevoeging, Revin. Je moet echt leren Minecraft spelen, want je flikkerde je poten weg. In plaats van dat je hem gebruikt. Weet ik, daar zeg ik al, ik faalde keihard. Ah, ik was vergeten mijn mic aan te zetten. Ik had hem eens uitstaan. What the fuck? Ja, Rayo, ik denk al, je had nog zoveel te melden, want jij was helemaal niet de mol. Ik was ook geen mol. Ik zei nog de hele tijd van, ik ben het niet.